De auto heeft verstelbare dakdragers die je in de lengte of breedte kunt plaatsen, afhankelijk van wat je wil vervoeren. Met de moersleutel in het dashboardkastje kan je de dakdragers loshalen. Maak de kappen los en zet ze rechtop. Draai de bouten los met de sleutel, til de dakdragers op en zet ze dwars. Plaats de dakdragers met de schuine kant naar voren om de luchtweerstand te verminderen. Draai de bouten aan met de sleutel om de dakdragers vast te zetten en klik de kappen weer dicht. Doe hetzelfde om de dakdragers in de lengte te plaatsen. Let op dat de dakdragers in de lengte niet uitwisselbaar zijn. Als je de dakdragers niet gebruikt terwijl ze dwars staan, is het beter om ze in de lengte te zetten om de luchtweerstand en dus het brandstofverbruik van de auto te verlagen. Ten slotte mag je nooit een wasstraat inrijden wanneer de dakdragers dwars staan.